Goeiedag. Goeiedag. De wimpels heel in top. De wimpel in top. Die stekken bewaard. Ik ben wat knotselen in de handen. Ja, je bent de jongste net meer. Nee. Die hou gewoon, hè. Mag ik vragen hoe oud je binnen? Ik ben 83. En ik ben tegen bij de 84. Ik ga boerenwest. Hier? Ja, tegen bij Pieter Pijn. Nee, je hebt daar bovenop nou. Wat heb je daar? Bovenop die vlaggenmast. En dan is je met de wind er al uit. Je man vertelde kreeg dat je hem altijd bij de pijn wennen hier. Ja, daar hebben we 32 hier wennen. Maar ja, hier alweer 23 hier. Dus het gaat wel terug, hè? Onderhand ben we 56 jaar trouwd. Dus dat is ik al heel schoft. Wat mooi. Ja, dat komt niet uit meer hoor, hè? Men had volle gauw hun nocht, je nocht van elkaar. Ja, en dat is Maar niet dat net. valt bij ons mij. Ja. Dat is een grote rijkdom. Ja. Ik hou van vatten. Dat doen we ik nog, maar de zielboord. Je ziel het zelf nog. Hij, hè? Ik niet. Ik ken het niet. Maar ik ben minder, maar ik heb Parkinson. Dan trilt het spul wat meer. Ja, ik had al een mooi schop, maar ik wees net naar een dokter daar, dus ik geen medicijn. Toen zei een man in de garage, hij zei, ik zoek dan maar naar een dokter gaan. Oh, ik zei, dat weet ik niet. Nou, hij zei, het kan een stuk beter bij jou. En het is werkelijk, door de pilsjes ben ik wel een stuk beter geworden. Hij riet ik heel goed de auto nog, dus dat is ik fijn. Ik heb overal heen. Ja, ik riet ik wel auto, maar goed. Hij riet beter, zeg ik altijd. Maar ze woont net met mij mee op zee. Nee. Je woont nog ziel op zee? Ja, Ik natuurlijk. kom altijd naar de eilanden, hè? Ja, ik ben zelf al in Zweden geweest met mijn boot. Dat je hier net meer zitten dus. Nee. Nee, als er wat met hem gebeurt, kan ik het net doornemen. Ja, en dat is dan het probleem. En we moeten geen ongelukken hebben. Hè? Ik wil eigenlijk net op zee in de problemen komen. En Je bent wel van het avontuur, Sjoerd. ja, hij is wat dat betreft. Ja, ik ben van de zekerheid.